rijden nu door de binnenstad van onze mooie stad Hulst. When you put your arms around me, I get a fever that's so hard to bear. You give me fever. En we gaan de mensen vragen wat ze gaan doen na 19 januari 2021. Ik ben zeer benieuwd in mijn eentje op pad. Sorry, wat nu? De chevaux. Fabrication. Citroën. 1985. 1985. When you kiss me, fever when you hold me tight. Fever in the morning, fever all through the night. En zoals we nu aan het opnemen zijn, stopt de lockdown van de corona. 19 januari 2021. Ja, voor ons verandert er eigenlijk niet heel erg veel, Jan. Ik moet zeggen, de eerste lockdown hadden wij eigenlijk een beetje last van het Belgische cliënteel wat uit niet kwam. En voor de rest hadden ons verkoop eigenlijk gewoon allemaal verder. Eigenlijk. Wij hebben er niet zoveel last van als andere bedrijven eigenlijk. Ik hoop op niet zoveel, want ik ben een tevreden mens. Maar ik hoop wel, want u had het over het feit dat de lockdown dan afgelopen zou zijn. Dus ik hoop wel dat vooral ondernemers gewoon weer terug hun ding kunnen gaan doen. En dat mensen weer zelf wat positiever worden. Dat het gewone leven zoveel als mogelijk weer door mag gaan. Sowieso de horeca open, de scholen weer open. Ja, weer gewoon lekker volop kunnen werken. Zullen we dan even Met z'n allen. Zullen we even proosten? Ja. Nou, Proost! Proost Jan! Waar hoop ik op? Nou, dat eigenlijk alles weer een klein beetje normaal wordt. Maar vooral dat we heel aardig naar elkaar gaan zijn, want dat mis ik nou af en toe wel een beetje. En laten we gewoon van elke dag genieten, er vol 100% eruit halen. Wat gaan jullie na 19 januari 2021 doen? Nou, gewoon weer afspreken met vrienden en familie. En ja, gewoon leuke dingen doen weer. En jij? Nou, ik wil eigenlijk gewoon nog veel dingen doen met familie en vrienden. En gewoon weer dat alles weer gewoon gezellig is. Gewoon leuke, gezellige dingen doen. Ja, gewoon gezellig zijn. Dat, ja. Iedereen weer ontvangen. Alle kinderen, alle kleinkinderen. Heel het huis vol. En zondags eens een keer lekker in het café een pintje gaan drinken met z'n twee. Nou, daar heb ik zin in. Hopen dat hij een huis krijgt van de woningbouw. En maar één ding, coronavrij. Gezond blijven en gewoon coronavrij zou ook wel heel fijn zijn. Nou, dan hoop ik dat de buurtbus weer rijdt. Ik ben vrijwilliger op de buurtbus als chauffeur. En nou, we hebben bijna een jaar stilgelegen nu. Dus ik vind het wel heel lekker om weer te gaan rijden. Voor mezelf, ik vind het gewoon leuk. Maar ook natuurlijk voor de mensen die nu niet gebruik kunnen maken van de buurtbus. Ja, ik denk een van de belangrijkste dingen is vrijheid. Ja, dat alles terug open mag. Dat we kunnen zijn wie dat we zijn en kunnen doen wat we willen doen. Het zou heel fijn zijn als het weer normaal wordt, maar ik weet het niet of het na 19 januari... Ik verwacht niet dat het na 19 januari allemaal weer normaal zal zijn. Dat alles weer een beetje normaal wordt en dat gewoon mensen weer bij elkaar op bezoek kunnen komen. En ja, dat iedereen gewoon weer elkaar de hand kan schudden en dicht bij elkaar kan kunnen komen. We hopen natuurlijk dat de horeca weer terug open mag en dat we weer met z'n allen uit eten kunnen. En dat ook de winkels weer open kunnen, dat we weer een beetje terug gaan richting normaal. We hopen in ieder geval dat de markt door kan blijven gaan op de manier zoals we dat nu ook doen. Veilig en op afstand, dat is wel iets wat we echt hopen. Ja. À notre droite et à gauche. Pour les 2 chevaux, la voiture de notre grand-parent, quoi. Nou, er waren inderdaad prachtige antwoorden op onze vragen. Geweldig, dankjewel. En we gaan weer op pad. When you kiss me, fever when you hold me tight.